Zoals je hier zo ziet, staat geschreven de best dance teacher Oom Pauls. Team Linda van Team Linda, de Ja. donderdaggroep. Dit is een award die ik heb gehad van mijn adultgroep, want ik ben in 2019 of 18, moet ik even goed nadenken. Ja, 2019 ben ik gestart met volwassen danslessen. Oké. En dit jaar met die hele corona, hoe moet ik zeggen, is het groter geworden voor mij. Ja, want je bent online gegaan. Behalve online, ik heb meer outdoor lessen gedaan, dus ik kon veel meer mensen accommoderen. Oké. Waardoor ik van 1 les naar 4 lessen per week moest gaan. En ik ben ook naar dorp gegaan. Dus die dames van dorp heb ik ook les. En dit heb ik van mijn donderdaggroep gehad. Ze vinden me gewoon de best dance teacher. Ja, dat is geweldig dat je zoveel mensen hebt kunnen bereiken nu. Ja, ook klopt, omdat klopt. de mensen thuis moeten blijven Ja. en vaker langere tijden thuis moesten blijven. Is het geweldig dat ze zijn gaan bewegen. Ja, en dat sowieso. je die motivatie hebt gehad. Ja. Want Heel wat fijn zijn- dat ze je waarderen daarvoor. Wat zullen zeggen van Vali? Mijn donderdag, of mijn maandag, of mijn dinsdag, of mijn woensdag is mijn enige dag waarvan ik zeg van ik mag die les niet missen. Ja. Als er wat ertussen komt of misschien overwerk, worden ze een beetje boos of gestrest voor de dag. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.